Het is heel lauw. Dit is Mathilde. Dat eerst. Oh, sorry. Frida. Ja, dat is. Rijntje. Sally en Uniek. En Rijntje.
Just daar. Ponies? Een Rijntje. Hey. Ik zet er lekker uit. Ja. Het waait heel erg hard. En je net. Want je zet een stal ervoor, voor de wind. Oh, Rijntje. Hey. Rijntje had een bitters krijgt die in. Dus verdoving is nou aardig uitwerken. En nou is de tandarts is fit en ik denk nou, dan kan ze nou wel lekker naar buiten. Dus ik kan ze nou voor het eerst even alleen naar buiten zetten. Vorige keer weer met hulp van Geertje. Maar nog steeds heel mooi. Trots op. Oh, ik stond net kriebelig. Is dat leuk? Ja? Nee? Doe dan. Nee, geen zin in. Rijntje maar straks heus ik wel. Ik ben krek te laat, maar Sally roen vet. En toen roen uniek. Nou, Rijntje. Nou is Rijntje nog beurt. Toch net? Ik zal de andere kant even zien letten. Dat is de andere kant. Oh, Daisy, Spidey en Glendy.
konijntje. Uniek. Ja. Hey. En Sally.